Kijk, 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 kijk. Een doodrio. Ja, ja, ja. Nog meer pavilions. Hey, Grookie. Pichu. What? Yo, Nintendo fans. Vandaag is de dag van ultieme hype. Vandaag is de dag van nieuw Pokémon Snap. Wij gaan keihard de allermooiste foto's maken. Gotta snap 'em all. Vandaag ben ik gewoon dit eerste personagetje. Mijn naam is Rikachu. Ik ben klaar om te starten. Ik heb zo lang naar dit avontuur uitgekeken. Want dit wordt oprecht de mooiste Pokémon game die er ooit gemaakt is. Kijk naar deze graphics. Kijk hoe mooi dit eruit ziet. Nieuw Pokémon Snap. Hier gaan we. Oh man. Ik wil dat elke Pokémon game er zo uitziet als deze. Kijk die cute-ass Pokémon. Kijk Eevee. Pikachu. Nee. Ik word helemaal gek. Ik word helemaal gek. Yo man. What up? What up? Wie is daar? Wie is daar? Welkom in het laboratorium. Mijn naam is Spiegel. Ik doe onderzoek naar Pokémon. Hier. Op Florio Island. Hallo, Rita. De professor gaat elk klein eilandje bestuderen wat hier in de Lentalregio is. Kijk die Eevee daar op de achtergrond. De verhalen van Captain Vince. Wie is Captain Vince? Die leefde 100 jaar geleden? Oh, Rita, die is hier op vakantie. Ja, ja, professor Mirror. Je behandelt haar gewoon als stagiair, hè? Rita mag elke dag een kopje koffie halen voor je en zo. Ja, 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 ik heb je door, jongen. Ah, kijk, Rita zegt ook, ik ben hier niet alleen op vakantie, ik ben jouw assistent. We moeten naar het laboratorium. En we zijn in het laboratorium. Kijk die Odino daar. De Lentoregio zit helemaal vol met Pokémon. En door ze te fotograferen leren we meer over ze en over het ecosysteem. En wij zijn hier als fotograaf. 'S Nachts zijn er soms glinsterende Pokémon. Dit is mijn camera. Oeh, dit is echt een fancy camera. Geef mij ook zo'n camera. Dus meer dan een camera. Hiermee kan je data gewoon gelijk analyseren. Wow, dit voelt net als een Pokédex in je handen krijgen, maar ik wil ook zo'n camera, man. Oké, we hebben een tutorialtje, jongens. Pikachu. Sorry, ik moest even net zo hysterisch doen als Rita. Oké, we moeten even inzoomen op Pikachu. What up, man? De professor gaat nu mijn foto's beoordelen. We moeten een fotootje kiezen van Pikachu. We kiezen deze. Yep, Pavilion. Ja, daar heb ik er maar één van. Deze. Eens even kijken wat hij van mijn Pikachu-foto vindt. 1 ster. Rip. Waarom krijg ik maar 1 ster? Maar nu gaan we echt beginnen. Oh snap, oh snap. Hier gaan we, jongens. Ja hoor, we zetten een koepel om ons heen. Zodat we beschermd zijn tegen wilde Pokémon. En daar gaan we, jongen. Doei, Rita. Later, professor Spiegel. Oh, what? Oh, what? Hoe gebeurde dat? Oh, man. Ah. Ik ben zo hyped voor dit, jongen. Het is ongelooflijk. Ik ben benieuwd of jullie ook zo hyped zijn, jongens. Doe een blauw duimpje omhoog en vergeet niet te abonneren als jullie ook hyped zijn. Kijk, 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 kijk. Een doodrio. Ja, ja, ja. Nog meer pavilions. Hey, Grookie. Pichu. What? Oh, Grookie, kom eens hier. Ah, dat was geen goede foto. Daar, allemaal Buffalands. Super cool. Ik wil heel veel foto's maken. What up, doodrio? What up? What up? Ik vind dit nu al zo cool. Even kijken of er achter me iets gebeurt. Nee, achter me gebeurt niks. Je moet natuurlijk ook achter je kijken als fotograaf. Dat snap je. Wow, Bidoof. What up, man? What up? Ja, dit is wel een mooi shotje van een Dodrio trouwens. Ik moet ook wel even een mooier shotje van Pavilion hebben. Ja, die zag er op zich wel lekker uit. Ik heb een Emolga gemist. Oh, hier is die. Nee, Emolga! Ah, die was zo leuk. Die was zo cool. Daar zijn nog wurmpeltjes. Daar is verrot eten of zo, denk ik. Wat is dit? Kunnen we dat ook op de foto zetten? Ja, dat kan, maar er gebeurt niet echt iets. Wurmpel, what up, man? What up? Ah, wat hebben we nog meer? Wat hebben we nog meer? Daar zit nog een wurmpel verstopt. Oh, hier zijn twee wurmpels. Ik weet alleen niet hoe ik die samen op de foto moet krijgen. Wat is dit? Een Crystabloom. Misschien is het beter trouwens om deze op de foto te zetten. Deze Wurmple. Want die zit op een boom. En ik denk dat dat een bijzondere pose is eigenlijk. Oh man, heel veel telo's hier. Super cute. Super leuk. Daar hebben we een Swanna. Ook vet. Ah, we hebben deze game. Ja, ik hou in real life ook heel erg van foto's maken, jongens. Ik vind dat heel leuk. Dus ik vind dit, ik zou hier naartoe willen. Als dit een themapark, een attractiepark zou zijn, dan zou ik hier elke dag zijn, jongens. Elke dag. Daar, Magikarp. Die ligt te spetteren. What up? Yo, Bidoof. Kijk eens hier, jongen. Oh, hier. Deze is beter. What up, Bidoof?
Of misschien kunnen we twee Bidoofs samen op de foto zetten. Die sweater! Oké, twee Bidoofs. 1, 2. Yes, lekker. Nice. Ja, we worden die echte pro, jongens. We worden die echte pro. Oké, waar zijn nog Pokémonnetjes te vinden? Daar is er nog een Bidoofje. Maar ja, ik heb al een Bidoofje op de foto. Ik zie geen Pokémon meer. Waar zijn de Pokémon? Zit daar een Pokémon in? Kijk die hoed doet. Die hoed doet liggen lekker te chillen. Ik mis trouwens wel elke keer die rondvliegende Swanas. Swananas. What up, Magikarp? Best Pokémon ooit in de geschiedenis van Pokémon. Doe een blauw duimpje omhoog voor Magikarp als je Magikarp een baas vindt. What up, Wurmple? Doe een blauw duimpje omhoog als je Wurmple een baas vindt. En hier hebben we nog een telootje. Yes, nice. Oh, dit wordt een mooi shotje misschien wel van Vervillion. Nee, je staat weer met je rug naar me toe. Potverdorie. Oké, laten we vooral ook in de lucht kijken, jongens. Want ik heb het gevoel dat hier echt veel Pokémon rondvliegen ook. Eens even kijken. Misschien is dit ook wel een leuk fotootje van Telo. Ik weet niet zo goed welke ik moet kiezen. Kijk dit bloemenveld. Hier zijn zoveel comfies. Superleuk. Wat zijn jullie aan het doen? Ah, wat zijn jullie aan het doen met z'n... Oh, kijk. Ah, Florges. Let's go. Florges op de foto. Heel nice. Daar een mooie Vervillion misschien nog. Ja, maar ik heb al heel veel Vervillion foto's. Ik wil die Florges eigenlijk even roepen, maar dat kan nog niet. Want je krijgt later in de game... Ja, hoi Florges. Je krijgt later in de game zo ook appels. Oh ja, je ze zwaait. Wat cool. Die Florges zwaait gewoon even naar de camera. Ah, ik ben al fan van Florges nu, jongen. Heel cool. Heel cool. En we gaan terug naar het kamp, jongens. We gaan terug naar het kamp. Ah, dit was een mooi rennetje, hoor. Ja. Oké, we hebben nu dus het park gehad. En het was dag in het park. Nu moeten we onze beste foto's gaan kiezen. We hebben 32 foto's genomen en 13 Pokémon op de foto gezet. En we mogen dus per Pokémon één foto kiezen. We hebben hier Dodrio. Deze was te ver weg, denk ik. Ik denk dat dit mijn beste Dodrio shot is. Ja, er staat ook een Buffalant en een Viridian op de achtergrond. Ik denk dat dit wel een mooi fotootje is van Dodrio. Dan Vervillion. Dan gaan we voor deze. Pichu! Super cute. Ja, Florges. Absoluut deze. Dit is mijn favoriete foto van deze aflevering, denk ik. Dan Buffalant. Ja, dit is niet de allerbeste foto. Bidoof. Dan ga ik voor deze. Dan een slapende hoedhoed. Ja, hier kon ik niet zoveel mee. Magikarp. Spitter, petter, pater. Lekker in het water. Dan Swanna. Dit kon ook beter. Telo. Ja, ik heb dus fotootjes waar veel Telo's op staan. Of een fotootje waarbij die ingezoomd is. Of waarbij die op het bord zit. Ik denk dat ik nu maar voor... Deze ga? Wurmple! Ja, ik pak deze Wurmple die op de boom zit. Dan Emolga. Ja, dit is ook wel een leuk fotootje, hoor. Dit is mijn tweede favoriete foto. Hij kijkt echt super schattig. Comfy! Ja, dan gaan we hiervoor. Oké, let's go. Laten we kijken wat de professor hier allemaal van vindt. We beginnen met Dodrio. Ik denk dat de grootte wel goed is. Zijn pose is ook goed. Zijn direction, more placement, nah. 1 gouden ster. Oké, nou, 1 gouden ster. Dik prima. Dan Vervillion. Hebben we nu een betere Vervillion? Ja, we hebben sowieso een betere Vervillion. Opnieuw een gouden ster. Pichu! Oeh, heb ik 2 sterren gekregen? Ja! Heel nice, heel nice. Florges, dit is toch een prachtige foto, jongens. Wat vindt de professor van Florges? 3 sterren! Ja, ik ben super trots op deze foto. Deze is super leuk! Heel nice. Gewoon nu al een 3 sterren fotootje. Oké, ja, dit wordt sowieso 1 ster. Ja, waardeloos. Volgende foto. Bidoofy. Ik denk 2 sterren. Oh, nee. Rip, ook 1 ster. Emolga dan. Dit is ook leuk, toch? Ook maar 1 ster. Nee. Wurmple. Nou, Wurmple doet toch iets bijzonders op de boom, of niet? Helaas. Ook 1 ster. Oké, deze 3 Telo's. Ook maar 1 ster. Swanna krijgt sowieso ook maar 1 ster. Magikarp dan. Dat is toch een prima fotootje. Ook maar 1 ster. Nee, ze moeten echt een bijzondere actie doen. Dat heb ik wel door. Maar die Florges, die zwaaide, zeg maar. Dus daar krijg je dan heel veel sterren voor. Ja, deze hoedhoed, die was lekker aan het slapen. En Comfy? Comfy krijgt 2 sterren, omdat hier waarschijnlijk meerdere Pokémon op staan. Daar scoor je dan extra punten voor. Gaan we nu al een leveltje omhoog? Of nog niet? Ja, we zijn level 2. En als je op een hoger level komt, dan kunnen de Pokémon misschien andere dingen gaan doen. Hey, level 2. Oh, we krijgen ook nog een cadeautje. Een nieuwe titel. Fotoprogram Noob. Dankjewel, professor. En nu kunnen we dus de foto's op gaan slaan. Of we kunnen gaan resnappen. Kijk, en daarmee kan je dus de positie van de foto aanpassen. Dit is super grappig gedaan, zeg. Kijk, hij fotografeert eigenlijk een hele ruimte eromheen ook. Dit is super cool. Zo kan je nog meer inzoomen op de Pokémon. En je kan de brightness aanpassen. En de blur kan je aanpassen. Op die manier wordt alles wat eromheen zit wat waziger. En je hebt filtertjes.
Oké, okay, nou, okay, ik wil geen silhouette filter, jongens. Nee, dat hoeft niet. Dit vind ik echt heel erg leuk. Ja, en later kan je er ook nog allemaal leuke andere filters aan toevoegen. En Rita, die wil nu dat wij 's nachts foto's gaan maken. Ik ben heel benieuwd of de Pokémon zich dan anders gedragen. Dat gaan jullie zien in de volgende video, jongens. Doe een duimpje omhoog. Vergeet niet te abonneren. We gaan nu keihard opnieuw Pokémon Snap. Ik heb er zin in. Ik hoop jullie ook. En dan zie ik jullie bij de volgende video. Mazzel!